Zit je klaar voor vastelavond 2.0? Ik zou zeggen, zet het glas allemaal aan de kant. Steek de hengels van allemaal het log in. We hebben de dames hier metgenomen voor Kozenkool naar Valkenburg. En die gaan laten zien wat je met die heng gaat doen. Laat maar gewoon. Vastelavondsmerkje. Dankjewel.